Maar had u ooit kunnen verwachten op dat moment wat er de voorbije 3 weken over u is verschenen? We gaan eerst even kijken. We hebben een compilatie gemaakt van het mediaoverzicht over Yves Leterme de voorbije 3 weken. De verantwoordelijkheid van Leterme in wat ons overkomt in dit land op dit ogenblik is verpletterend. Daarmee zegt hij, die wedstrijd en die politieke journalisten, ik hoor daar eigenlijk niet bij. Ik sta dicht bij de mensen. Het is natuurlijk ook allemaal marketingonzin. Ik denk wel dat hij behoefte had om eigenlijk eens uiting te geven aan zijn ontgoocheling. Als ik hem een vaderlijke raad mocht geven, dan zou ik hem zeggen, kijk, je hebt het nu gezegd, die pagina is nu gedraaid. En nu begint een ander leven. Deze man heeft rancune en ambitie. Dat betekent dat we hem nog veel gaan terugzien. Alsjeblieft, zeg. Toch niet om te lachen. Hè? Nee, maar we gaan erover zwijgen. Hè. De bladzijde is gedraaid, zoals je gezegd. Nee, maar dat moet toch geweldig hard aankomen. Dat is een vaderlijke raad. Ja. Maar ondertussen moet dat toch wel geweldig hard aankomen. Dat komt niet zacht aan. Hè. Ik denk dat ik zou het niet willen meemaken, eerlijk gezegd. Maar verbaast... Ook niet. Nee, ik kan me voorstellen. Maar verbaast het u? Nee. Waarom? U had het uiteindelijk verwacht. Hè? Want u hebt 3 weken geleden uw rentree-interviews gegeven. En dan is het allemaal begonnen. Had u dat titel zien aankomen? In die intensiteit, nee. Maar nog eens, wat Herman zegt, is juist. De bladzijde is gedraaid, dus ander onderwerp. Ja, maar welke bladzijde is er dan gedraaid? De bladzijde? Want u bent nu 3 weken geleden, hebt u een comeback gedaan? Hebt u terug interviews gegeven? Ja. Hè? Waarom bent u zo snel teruggekomen? De bladzijde is gedraaid, geen commentaar. Nee, ik ben gekomen voor een leuk programma met Bart Peters en dat past daar niet in. Is het echt waar? Ja. Doet het maar, is het zo verschrikkelijk geweest dan? Ja, maar de bladzijde is gedraaid, geen commentaar. Ik geloof niet in het antwoord, geen commentaar. Dat je dan zegt, ik ben het bui, of het maakt me desnoods boos, of ik vind dit een verkartonisering van mijn werk, dat zeg je dan allemaal beter, dan dat je zegt geen commentaar. Ja, maar ik vraag het mij af, omdat het iets is dat denk ik iedereen kan overkomen.